Modern of historisch? Drukke steden of rustgevende natuur? Taiwan heeft het allemaal. Met zijn bijna 8 miljoen inwoners is Taipei de grootste stad van Taiwan en tevens de hoofdstad. Taipei kent moderne wijken, maar ook is de oude Chinese cultuur goed te proeven. Zoals hier in de Chiang Kai-shek Memorial Hall, midden in de stad. Gewijd aan de militair en politiek leider die van 1950 tot 1975 als president aan het hoofd stond van de Chinees-nationalistische regering. De 2 grote marmeren trappen, met elk 89 treden, die zijn leeftijd ten tijde van zijn dood vertegenwoordigen, leiden naar de enorme entree. Binnen bevindt zich het bronzen beeld van de leider. Met een bescheiden glimlach op zijn gezicht en voor altijd zittend op zijn troon kijkt hij uit over zijn Taiwan. Geflankeerd door een erewacht die op vaste tijden wordt gewisseld. Zo ook wisseling van de wacht bij het Nationaal Revolutionair Martelaar en Heiligdom. De erewacht bestaat wisselend uit diverse onderdelen van de krijgsmacht. Wisseling vindt elk vol uur plaats en neemt zo'n 20 minuten in beslag. Het heiligdom, gebouwd in 1969 en in de stijl van de grote hal in de verboden stad in Beijing, China, is gewijd aan alle gevallen oorlogsstrijders van Taiwan. Naast tyfoons die het eiland in het najaar teisteren, vinden er regelmatig in en rondom Taiwan aardbevingen plaats. De belangrijkste oorzaak is de ligging. Taiwan ligt namelijk precies op het snijvlak van 2 schuivende aardkorsten. Vooral wolkenkrabbers zijn kwetsbaar voor trillingen en wind. Om deze natuurkrachten te weerstaan is in het hoogste gebouw van Taiwan, de Taipei 101, op de 87e verdieping een zogenaamde gestemde massademper geplaatst. Dit is een slinger die met een gewicht van ruim 600 ton boven in het gebouw hangt. Bij een windstoot of aardschok verplaatst de slinger zich vertraagd in dezelfde richting als het gebouw. Als het gebouw terugveert, vertraagt de slinger de terugkeer van het gebouw. Taiwan is bijna net zo groot als Nederland. Met een divers landschap, variërend van witte stranden en open vlaktes tot hoge bergen en diepe ravijnen. De 19 kilometer lange Taroko-kloof met zijn hoge en steile rotswanden doorklieft het centrale gebergte. De hoogste pieken komen hier boven de 3000 meter uit en dalen steil en abrupt af naar de Filipijnse Zee. De kloof is onderdeel van het Taroko National Park. Het gebied staat bekend als een onuitputtelijke bron van marmer, die in de loop van miljoenen jaren is ontstaan door werking van de tektonische platen. Kalksteen werd omhoog geperst en veranderde in samenspel met de erosieve kracht van de rivier in marmer. Het
Het gebergte stijgt nog steeds en wel zo'n halve centimeter per jaar, terwijl de rivier alsmaar dieper wordt. Taiwan kent een groot aantal inheemse diersoorten, waaronder de roodbuikboom-eekhoorn, die zich hier in het park prima thuis voelt. Een van de weinige wegen die de bergen van het ontembare binnenland doorkruist, is de Central Cross Island Highway. Toch wordt deze schilderachtige autoweg, die Oost en West met elkaar verbindt, als een van de gevaarlijkste wegen ter wereld beschouwd. Deze is dan ook regelmatig afgesloten tijdens het tyfoonseizoen in verband met vallend gesteente. De weg leidt je onder andere langs rivieren, tempels, watervallen, rotspartijen, tunnels, hangbruggen en uitzichtpunten. De Eternal Spring Shrine. De tempel is gewijd aan de 226 werknemers die tijdens de aanleg van de weg om het leven kwamen. Religie in Taiwan is divers en omvat veel aspecten van de Chinese traditionele cultuur. Het belangrijkste geloof is het boeddhisme, maar ook het taoïsme en het christendom hebben een grote aanhang. In 1967 werd de boeddhistische Fo Guangsan-orde gesticht, een van de grootste liefdadigheidsorganisaties in Taiwan en met wereldwijd meer dan 200 tempels, waaronder één in Amsterdam. In 2011 werd het geheel uitgebreid met het Boeddha Museum, een cultureel, religieus en educatief centrum. Het centrum is ondergebracht in een doomachtige stupa in Indiase stijl. Achter de stupa, gezeten op een grote sokkel, de Gouden Boeddha. Fo Guangsan's hoofdkwartier bevindt zich in Kaohsiung aan de zuidwestkust en is tevens het grootste boeddhistische klooster in Taiwan. Google Earth laat zien hoe omvangrijk het gehele complex is. De grote en serene hoofdtempel in het klooster is bijna 4000 vierkante meter en 30 meter hoog. In het midden bevinden zich 3 verschillende Boeddha-figuren, elk bijna 8 meter hoog en vriendelijk kijkend naar de aanwezigen. Verder bevinden zich in het klooster nog diverse gebouwen met daarin ondergebracht meditatieruimtes. En een enorme eetzaal. Na het avondgebed volgt de gezamenlijke maaltijd. Taiwan is niet alleen maar befaamd om zijn elektronica, maar het is ook de thuisbasis van de meest opzienbarende nachtmarkten van Azië. Er zijn er meer dan 100 in Taiwan en elke markt heeft zijn eigen specialiteit en sfeer en met maar één doel: eten. Hallo,
Met maar weinig ruimte thuis om zelf te koken, gaat de Taiwanese bevolking het liefst naar de nachtmarkt voor goedkoop Chinees fastfood. Zoals hier op de Kenting Street Night Market, in het zuidelijkste puntje van Taiwan. De lucht is gevuld met een mix van kruiden, soja, wokolie en schreeuwerige muziek. Het aanbod in de stalletjes is zeer gevarieerd. Zoete pannenkoeken, kikkerdril in sojamelk, gegrilde inktvis, zeevruchten, geroosterd vlees. Tussen de snacks door is er genoeg tijd voor social media, een vispedicure of een bodypainting. Geen zin in fastfood? Dan kan men plaatsnemen aan een tafeltje in een van de vele cafetaria's of restaurantjes. Taiwanezen zijn, net als inwoners van veel andere Aziatische landen, gek op noedelsoep. In Taiwan spreekt men een mix van Mandarijn, Taiwanees en Hakka. Mandarijn is de officiële taal die iedereen spreekt. Onderling wordt er vooral Taiwanees gesproken, echter maar weinig Taiwanezen spreken Engels. De taalbarrière kan voor veel mensen een reden zijn om een land niet te bezoeken. Maar met een beetje handen- en voetenwerk kom je er wel. Taiwan, een verrassende bestemming.